Hallo alle vrienden. Ik wil je zeggen, ik wil je inviten laten, want deze grainmills waar twee in stock worden komen. Ik weet het ganze jaar over, heb je al alle geluid, dat je willen je vielleicht eine kaufen. Die zijn dit jaar al meer uitverkauft geweest, als dat die te gaan werden. Meestal, maar wanneer nu zijn deed, dan zei dat die weer uitverkauft. Een paar Mal hadden die waren gekregen en dan die dat maar een ganz klein stukje, dan weer die waren uitverkauft. En ik kreeg gisteren s'morgens een message dat ze zeiden, de honden nu waren. En van daar wil ik nu deze nu recht zijn, dat die weer nu waren te gaan. En nu ging ik aan de website kijken en nu zag me ze er weer, waren uitverkauft en mir weer dat zo funnig. So ik deed de voets van en ze zeiden te mij dat we een stunde deed van wat ze de hadden available gehad, dat die te gaan was, weer wat er weer uitverkauft was. Aber zij hebben gepland alle 2 weken nu te krijgen. En in Dezembermonat alle werk. So, wenn je onder de website nongoen down, dan kan je kijken welke grainmill je jankert. En dan kan je doen als een kleine dingetje dat zegt notify me when available. En je doet opdrachten, dan wil je een e-mailadres toe kan aanmerken. En dan wil je een e-mail krijgen wanneer is waar worden te gaan zijn. En wanneer dan niet te gaan zijn, dan würde ik je bestolen, de voet te kaufen en niet te wachten. Want die zijn zeer hastig uitverkauft. Nou, ik heb deze grainmill nu meest 2 jaar en ik wil een klein beetje even gaan wat de heeft en wat de schaffen dat. So, ik leg die wegen de zit smaak. Ik doe die niet in schoppen aan zaten, dat ik bis op daar stoen gaan. De zit smaak. En de heeft de arbeid nog allemaal voor mij gedaan, wat mij fehlen dat. So, dit is de hopper. Dit is de hopper waar je dat weer aanschaden doen. En deze schroef kan je dat eruit doen zijn. Wenn je dat wieder toeschrijven, dat de fina merken dort. En wenn wir dat wieder opschrijven, dan dat de grevere Mehl merken. Dat er ook niet zo fijn merken. So, einer wel fein Mehl haben, aber wenn wir die zu fein gestaltet haben, dann schafft das nicht. Dann der dort hier in der Bahn, so das kann ich hier losnehmen. Und hier sind die Steinerbahn, wo das Mehl den Wert fein rübeln tun. Wenn wir die zu fein gestaltet haben, dann tun diese Steiner bebacken. Und dann würde überhaupt gleich mal das Wert kein fein merken. Diese Steiner werden wir keinmal noch merken. Dus een barstgebied, wir können mit einem Barstgerät merken. Und wenn das passiert, also diese Steiner mal zusammenfallen, gebackt, dan hebben we deze groefstaal hier. Er nur groefstaal. En dan doe je een kuffel van witte rijst. Daar, op wat de groef gestald is, doe daar. En dan doen de steinen wat erin worden. Zo ten de topstaal, dan bis de steinen hier wat aan zaten. Dus dan deze kleine kontjes, wo de fan aanpassen dat. Dus een gumbring, wo dat fan dicht is. Nou, jetzt ik had het hier vielleicht aardig. En dan deze hopper hier waar dat 2 knop zaten. So hier wordt je dat weten aan. En dan dat je dat doet door. Bij de steiner dat fijn rubbelen. En dan hier komt dat meel uit. So deze grain mill, die moet je kam te gaan. So ik gebruik immer deze kam. Waar ik doe wat zaten. En de haven daksel. Mijn daksel is 2 gewoon. Ik geloof, ik kan mijn dat looten te hard worden. Maar het is 2 gewoon. Maar dat schafft de wegen fan, daarvan daksel. En aber der einzige Ding, was ich von dieser Grain Mill nicht sagen gleichen doe, ist, wenn das Mehl hier rauskommt, dann wird das nur so stäuben. So, das ist, wenn ich kein Hondio kann. So, wenn ich würde Mehl merken, mit der Kam hier ja, dann würde ich das Hondio hier bis das dit überspreiten, dann wird das nicht so sagen, meine Kerk voll stäuben. Aber diese kann einer Staum und einer Grube erfindet, weil das ist ein gutes Ding, davon du weißt. Diese Grain Mill, ik had het gevangen en ik kon 2 hoppers vol. Je kan about een beetje meer als 3, vielleicht meer vaker vol weten. 2 hoppers vol kon ik milling en dan stem ik dat uit, dan moet ik dat uitsluiten aufteilen. So dan moet ik een beetje wat zagen die ik wil merken, maar ik een beetje in verruiten en denken dat ik over in de tijd aanvang Mehl te merken. Nou, deze company heeft meer verschillende grain mills. Ik wil je hier nog wat billen wijzen van een classic grain mill. Dat is een witte. Dat heeft niet zo'n fancy look. Dat is niet zo'n wat zo haltig zit. Dat zit in plastic. En dat is een beetje anders. Dat heeft een kam wat de naam werd. En dat is niet met steiner den werd veel merken. Dat is met stainless steel blades dat veel merken. Dat is een beetje boosja als deze woord. So, wenn ik würde sagen, die ich wel merken, dan würde mir dafür ein Post kommen. Vielleicht denkt mir da auf einmal noch kijken. Aber ja, die sind noch available. Die sind noch nicht uitverkauft frisch. Wenn die so eine uitvoeren zijn, die sind noch available. En ik wil hier in diesem Video de in de description box, wo ich
in link nemen wat je kan gebruiken, wat je te hand neemt dat. En dat dat meer uithouden en je uithouden dat je een discount neemt, wanneer je den link gebruiken doen, dat je niet ganz so viel daarvan tun. Nutribmill heeft ook Bosch-mixers, wat die dichtmakers voor zijn. So, wenn ihr an der Website seid, dann vielleicht du nur checken, als du erst was je gleichen. Dit is ook een goede tijd om dat bestaan, die eerst wel een Weihnachtsgeschenk geven, als we waren gleich weit auf bei Weihnachten. So, ja, wenn die irgendwen wollten, wir so backen gleich, vielleicht hast du das eine was die kann, jeden kriegen, um ein gutes Geschenk weggeben. Enjoy!